Hallo allemaal en welkom weer bij een super nieuwe vlog van Ries en YouTube. Wij hadden vandaag het geniale idee om het perfecte plaatje na te gaan spelen. Dus wat gaan wij doen vandaag? We pakken de scooter en we rijden helemaal naar Wassenaar. Dus we gaan van Leiden naar Wassenaar toe. Gaan jullie gezellig mee? Kom op! One love. Zijn we inmiddels aangekomen in Wassenaar en we zijn nu op weg naar Meijendel. En waar het precies is, ik ben er nog nooit geweest, maar de Tom die gaat ons precies er naartoe brengen. Dus kom op, we gaan nog een klein stukje verder. Het is ontzettend koud en het is nu ongeveer 11 uur en ze verwachten rond een uur of even middag gigantisch veel sneeuw. Dus we gaan het er eventjes van nemen, want op de terugweg zullen we wel in de sneeuwstorm terechtkomen. Gaan jullie mee? Zo, we zijn aangekomen in Meijendel, een supermooi natuurgebied. Joanne is er ook bij. En wat ik al zei, we hadden gisteravond het geniale idee om met het gezin dat spelprogramma na te doen van het perfecte plaatje. Dus de bedoeling is dat je drie mooie foto's maakt die ja, toch wel een klein beetje met elkaar te maken hebben. Dus een soort drieluik. En je moet er een verhaal bij kunnen vertellen. Nou, zij wilde graag hier naartoe. Dus we zijn nu in Meijendel. En hier we zijn nu aangekomen bij een natuurterrein. Achter mij op dat bordje staat geen toegang. Ik ga toch even stiekem kijken. Even stiekem kijken wat daar boven is. Hè? Dan zijn we toch wel een beetje nieuwsgierig. Kom even mee. Doe dit niet thuis. Nee. Don't try this at home. Gewoon een ja, pad, maar het is niet echt een wandelpad of zo. He? Nou, we hebben gelukkig mijn drone meegenomen. We gaan even omhoog met de drone. 1, 2, daar gaat hij hoor. Dan kunnen jullie het een beetje zien, hè? Allemaal. Even naar Joanne. Nou ja, jullie zien het, hè. Schitterend gebied. Het is echt ongelooflijk. Het is ongeveer 15 kilometer bij Leiden vandaan. En dan loop je gewoon in een heel mooi natuurgebied. Het is ontzettend koud op dit moment. Maar als je een beetje doorwandelt, dan krijg je het vanzelf warm. Vind je die? Ja, ik ook. Ja, oké. Okay. Joanne gaat heel eventjes laten zien hoe het is als je met je blote handen het schrikdraad aanraakt. Er staat schrikdraad hier omheen. En we zijn al in de buurt van de schapen. En die hebben ze hier expres neergezet om de boel een beetje kaal te vreten. Dan blijft de natuur een beetje in stand. Kijk, daar lopen ze. Ze zijn echt heel veel. Ja, hè? Kijk. Ik ben hier op een plek aangekomen. Gigantisch, een boom is er omgewaaid. En verderop lopen allemaal schapen los. En Joanne is daar driftig aan het fotograferen. Wat zij eigenlijk niet weet is dat ik al een aantal foto's gemaakt heb. Gisterenmiddag al. En ik zal ze straks eventjes allemaal laten zien. Alle foto's die ingezonden worden.
Die gaan we eventjes laten zien, hier zo, op dit kanaal. Dus aan het einde van het kanaal, dan, van dit filmpje, dan laat ik eventjes alle foto's zien. Dat wordt er 12 foto's. En, heb je, zit er een paar mooie bij? Ik hoop het. Ja? Ik ga vanavond thuis allemaal even kijken. Ja, oké. Okay. Nou, Joanne is even snel naar boven gerend. Die is nieuwsgierig wat daar boven te zien is. Ja, en ik ben natuurlijk ook nieuwsgierig aangelegd. Dus ik ga ook even snel naar boven toe. Even kijken wat hier te zien is. Hé, een konijnenhol. Ja. Gaaf. Dat is best interessant. Nou, ontzettend. Even kijken daar. Wat zie je? Niks. Hè? Een gat. Ik denk niet echt dat ze eruit gaan komen. Straks heeft een breedlegger een konijnje erop. Kijk, daar zit iemand op poepen. Ik heb iemand ontdekt die zit op poepen. Ik mag het niet filmen, want zo weg. Er zit daar iemand te kakken. Kijk je uit dat je niet in de kak gaat staan? Nou, er loopt er eentje met een paard. We lopen de paarden even achterna. Oh ja, ik zie een meertje daar. Nou, Joanne die staat hier natuurlijk weer van dit schitterende uitzicht te genieten. Kijk, er ging een zwaan die vloog over. Die had je dan mooi even kunnen pakken. Ja, dat had een mooi fotootje geweest. Zo, we zijn inmiddels van het bospad af. Pas op voor de fietsers. En we lopen nu volgens de TomTom. Zagen wij op het landkaartje Monkeybos. En we gaan nu richting het Monkeybos. Geen idee wat dat betekent. Maar het zal wel een of ander klimbos wezen of zo. Dus we gaan even kijken. Het is nog 10 minuten hier vandaan. Dus we lopen nog even een stukje verder. Zo, dat is een mooie foto. Daar ga ik een foto van maken. Ik zie ineens een hele mooie boom. Kijk, deze. Wauw. Ga ik even een foto van maken. Nou, Joanne is in de boom geklommen. In de megaboom. Ik denk dat het een van de dikste bomen van Wassenaar is, van de Meijendel. Gigantisch, hè? Ja. Echt niet normaal. Kijk hier, die tak. Wauw. Jeetje, wat een boom, joh. Allemaal namen erin gekrast, zie je dat? Zie je nog datums? Nee, alleen niet dus. M hartje M. Oké. Okay. Ga je springen? Nee, hè? Nee. Dan ga je een foto maken gewoon zo? Ja. Kijk uit, hè. Joanne gaat een poging wagen om eruit te klimmen. Kijk uit, hè, dat je niet je enkel verzwikt of zo. Want, wauw. Spring. Yes. Niks gebroken? Nee. Nou, hier komen we bordjes tegen. Wassenaar, 5 kilometer linksaf. De boerderij 0,9. WC, eten. En informatie, Scheveningen. Nou, let's go.
We gaan even door. 5 minuten. Gaan we de goede kant op? Ja, we gaan de goede kant op. Nou, Joey gaat nog een poging wagen. We zien een verlaten boerderij met een bordje erbij. Verboden toegang, natuurterrein. Maar aan dat gewand, aan die muur, hangt een of ander hertengewei. Beetje creepy. Je mag er niet komen. Dus een beetje, daar wil ze een foto van maken. Gaat ze even doen. Het perfecte plaatje komt eraan. Ik ben benieuwd welke foto er gaat winnen, jongens. Want de foto's van mijn vrouw en van Lois, ja, die gaan jullie ook nog zien natuurlijk. En mijn foto's uiteraard. En van Joanne. Die zet ik allemaal bij elkaar. Dan gaan we eens even kijken wie de mooiste foto's gemaakt heeft. We hebben een vogelspotter ontdekt. We gaan even kijken wat die meneer allemaal aan het fotograferen is. Kijk. Oh, kijk, kijk. Hij ziet een roofvogel. Een roofvogel staat in die boom. Ik weet niet of je dat kan zien. Ja, daar zit hij. Daar. Weer een avontuur. Kijk nou eens wat ik vind. Ik vind echt een hele mooie zonnebril. We gaan hem gelijk eventjes proberen. Ligt hij gewoon hier bij dat paaltje. Die gelooft het niet, hè. Ik maak echt geen grap. Het lijkt net alsof het in scène gezet is, maar het is echt niet waar. Deze vind ik gewoon net. Ik ga hem even proberen. Zit er sterkte in? En? Nee, er zit geen sterkte in, maar het is wel een goede zonnebril. Is het nog wat? Ja, staat je goed. Ja? Gewoon een zonnebril. En wat ook heel leuk is om eventjes te vertellen. Nou ja, die meneer die ik dus net gefilmd heb, die vogels stond te filmen, hebben we net even een praatje meegemaakt. En die filmt dus allemaal natuurfoto's. En die liet dus een paar schitterende foto's zien van herten die hij dus hier in de omgeving heeft gezien. En er was één foto bij van twee herten waar die kopjes dan zo naast elkaar staan. Dat is echt een mooi foto. Nou, waardoor ik die gemaakt had, had ik zeker de prijs gewonnen van vanavond. Zo, we zijn er bijna. Nog een minuutje of 5 lopen. En we zijn op weg naar een boerderij. Die meneer die zei van hier verderop heb je dus een boerderij. En dan kan je lekker even een bakje koffie halen. Nou, die gaan we dus even ophalen. Of iets anders lekkers. Gaan we even kijken. Die zal wel afhalen zijn, want binnen mag dat natuurlijk niet. Dus even kijken hoe dat eruit ziet daar. Maar ja, we hebben net ontdekt dat we dit hele stuk wat we nu gelopen hebben, moeten we ook weer teruglopen. Het zal niet meevallen. Maar ja, we hebben hier gewoon lekker een wandeling gehad vandaag. We hebben aardig wat kilometers al gelopen hoor. Ja. Nou, we staan hier. U bevindt zich hier. Dus we gaan zo meteen hierheen, naar nummer 2. We gaan eens eventjes kijken wat daar te halen valt. Ben benieuwd. Ga je mee? Dan lopen we die kant op. Kijk, daar is een hert. Waar? Oh ja, hertenbos. Hertenbos daar linksboven. Oké. Okay. Welkom in Meijendel. Nou, we lopen richting nummer 2, de boerderij. Heel groot grasveld hier. Zomers denk ik wel gezellig. Een picknickbank. We staan in de rij voor takeaway. Mega lange rij. Lekker! Lekker! Hier is het al. Alsjeblieft niet blijven staan. Oké. Okay. Gaan we door. Zo, dat is snel. Dankjewel. Lekker! Top. Oeh, er was ook appeltaart. En daar zitten we lekker te knoeien. Op de broek. Ja. Nou ja, voor mij. Zit aan je mondhoek ook. Ja, bij jou zit in je snor. Zo, we zijn eventjes goed ziek. Joanne dan. Ziek? Ik had nog 5 euro in mijn zak. Ik zeg tegen Joanne, weet je wat? Hier is die 5 euro. Wil jij dan de rest binnen? Dus we hadden 2 warme chocolademelk met slagroom. En nou, ik moet wel eerlijk zeggen, het was wel super lekker. Ja, het was wel lekker. Ja, nee, het was echt super lekker.
En twee warme chocolademelk met slagroom en twee kroketten, kalfskroketten. En dat zonder broodje, gewoon kaal. Ik dacht, ik hoef maar. Nou, dan mogen jullie raden wat wij moesten betalen. Hè? Weet je hoeveel zij nog moest pinnen? 8,50? Ja. 8,50. Ja, dat echt. €13,50. €13,50, sorry hoor. Shitje, dan smaakt hij in één keer een stuk minder lekker, die kroket. Ja. Ja, maar het is wel lekker op TikTok. Ja, het is wel lekker, maar ik ben er wel goed ziek van. Dus als jullie ons nog willen sponsoren, dan kan dat. Neem even contact op. Schrijf even een comment onder in dit, onder deze video. Nee jongens, maar nou, het was wel een leuke tent. Ze hebben het goed georganiseerd in verband met corona. Dus je haalt bij het ene luik haal je drankjes wat je net zag. En bij het andere luik kan je dan je kroketjes ophalen. Zo blijf je lekker allemaal ruimschoots uit elkaar. €3,70 per product. Ongeveer betaald. €3,70 per product. Wauw. Nou, we moeten er maar niet te lang over nadenken. Want durf je nooit meer ergens in staan. Nou, we gaan nu langzaam op weg terug richting de scooter. Want ja, ik voel het al langs mijn oren. Het wordt ook een beetje licht donkerder eigenlijk. Niet omdat het al laat is, maar gewoon ja, omdat ze gewoon heel veel sneeuw opgegeven hebben. Ik verwacht dat het elk moment keihard gaat sneeuwen. Dus het liefst ga ik weer lekker terug naar de scooter. Alles voor het perfecte plaatje. Ja, dat is wel een mooi plaatje zo. Mooi hoor. Nou, we volgen inmiddels de witte paadjes. Hè, Joanne? Ja. Het is best wel lastig. We zijn een klein beetje. We zijn volgens mij een klein beetje verdwaald. Niet. Nou, ik weet het echt niet meer. En via Google Maps kom ik er ook niet meer uit. Ik weet het niet meer. Ik heb hier dat hele Meijendel ongeveer gezien nu. Maar ik heb nog steeds geen. Oh ja, hier zie ik een wit paaltje. Nou, die zijn we dus aan het volgen. En in de hoop dat het daarmee goed gaat komen. Ik hoor wel auto's, Joanne, dat is een goed teken. Ja, ik weet het. Ja, we zijn op zoek naar de scooter. Nee. Naar de e-scooter. Het gaat waaien, Joanne. Oh. Dat betekent niet veel soes meestal. Nou, we zitten nog steeds op de sneeuw te wachten. Oh, kijk, daar is de parkeerplaats. Ik zei het ja, toch? Ja, als dat hem is, hè. Zeg even op video, wie heeft er gelijk? Ja, Joanne, heb je gelijk gehad. Ik vertrouwde het niet helemaal. Ik dacht dat we verkeerd liepen. Maar ze zegt, nee, vertrouw me maar. Want vrouwen hebben meestal gelijk. Nou ja, blijk maar weer. Kijk, je ziet sneeuw. Hier? Sneeuw? Is dat de eerste sneeuwvlokjes? Ja. Kijk. Ja, ik zei toch, een harde windvlaag. En het begint nu heel langzaam te sneeuwen. Kijk, let op, wacht even, blijf even stilstaan. Kijk. Misschien, ik weet niet of je dat kan zien op de video. Ja, je ziet het. Ja, heel klein beetje kan je het zien op de video. Het begint nu te sneeuwen. Sinds 2 jaar heeft het niet meer gesneeuwd, hè, in Nederland. Want kijk, hier is dat bordje. Oh ja, hier zijn we naar boven geklommen. Ik weet het alweer. Hier zijn we bij het begin van de video zijn we hier omhoog gegaan. Ja, je hebt gelijk. Top. Nou, hartstikke fijn. Hebben we het gehaald. Nou, het begint inmiddels steeds harder en harder te sneeuwen. Joanne maakt nog even de laatste video. En als het goed is, staat daar onze scooter. We gaan eens even kijken of we gelijk hebben. Daar zo, ja, ja. Ik zie hem al staan. Nou, het wordt gered. En daar is hij al. Ja, nog heel even wachten op Joanne. Joanne die komt eraan. Het begint nu keihard te sneeuwen. Het heerst heel licht natuurlijk. Maar het gaat steeds harder en harder sneeuwen. En ze verwachten 2 tot 5 centimeter. Nou ja, we zijn op de scooter. Dus dat betekent dat we snel richting huis gaan. Als ik op de straat niet meer
Zo jongens, ja, we zijn alweer bijna aan het einde van deze vlog. Nou, je ziet het, hè. Het is de site of the keys of the city of Leiden. De sleutels, dat is het kenmerk van Leiden. Als je deze stad binnenkomt, dan zie je overal dat teken. En ja, het begint steeds harder te sneeuwen. Dus ik stel voor dat we snel naar huis toe gaan, voordat we helemaal ingesneeuwd zijn. Ga je mee? Nou, goedenavond allemaal. Welkom bij het perfecte plaatje at home. Mijn naam is Loos Sival en ik ga jullie meenemen in mijn drie foto's die ik heb gemaakt. De allereerste foto, zoals jullie kunnen zien, het is een blaadje. Maar ja, het is niet zomaar een blaadje. Het is een blaadje waar de aderen heel duidelijk zichtbaar zijn. En u ziet dat de bladeren die zeg maar, of de aderen die u ziet hier, daar stromen alle voedingsstoffen en alle water en alles wat een plant nodig heeft om te overleven, stroomt door die aderen heen. Nou, zo is het dus ook bij ons. In het bloed, ons leven zit in het bloed. Boe! Stil! Daar heb je handen van uit. Ik kan niet zo hard lachen, dat is weer. Ons leven zit in het bloed en het bloed voorziet ons. Het leven zit in het bloed. Kan je even je wacht houden? Ons leven. Ja, dat. Ja. Snap je mijn punt? Nou, het is echt goed. Onze organen worden voorzien. Oké, foto 2. Onze organen worden voorzien. Oké, nou, dus dat is de bruggetje dat stroomt. Naar water. Oh. Dat stroomt. Dit, zoals je kunt zien, het lijkt de lucht, maar het is water. Oh. Het is de weerspiegeling van de bomen. In het water. In het water. En het verhaal hierachter is dus dat het bloed door die aderen die je net zag stroomt door als het water naar ons hart. Oh, dat is en ook wel leuk. De pijl zegt, volg je hart. Je kan naar links, maar je kan ook rechtdoor. En je moet je hart volgen en daarom. Hiermee eindig. Hey, hartstikke goed. Nee, echt super goed. Echt super goed. We onthouden deze eventjes. En nu is Joanne. Joanne, kan je ook nog eventjes je foto's laten zien? Of course. Oké, okay, dat waren de eerste drie foto's. Stem op mij. Nee, dit is de eerste foto. Mijn foto 1. Oké, okay, dit is foto 1. Even serieus. Oké, okay, foto 1. Dan heb ik. Mijn foto 2. Ja. Die is gewoon. Met een beetje schap op de achtergrond. Schap. Met schap. Mom. En dan hebben we mijn. Schrummen. En dan hebben we mijn foto 3 in onze eigen straat. Hier is het schap. Oh, we hier gewoon in de straat. Dit is een schap. Nou, mijn verhaal is dus erachter dat ik vind dat de mooie. Kant van de boom ziet. Het is natuurlijk winter, zoals je het weet, want het is heel koud buiten. Ja, we zien het aan je sjaal ook. Ja. En dus, maar toch dan, ook al is het winter. Ook al is het winter en dan zijn alle blaadjes eraf en dat de bomen echt zien, zoals je ziet, dat ze aan het struggelen zijn om te overleven, ook op deze foto, dat ze misschien wel kaal worden gegeten door de schapen. En dat het gewoon. Maar dat je toch nog ziet dat ze blijven leven en dat ze gewoon nog steeds mooi van zichzelf zijn, maakt niet uit waar ze doorheen gaan en ons nog steeds zuurstof kunnen geven. Zodat als ze ons zuurstof geven, want zonder mijn foto heb je niet eens het stromende water van Lois. Want dan heb je niet even genoeg. Ja hoor. Hou maar, oké. Als je hartstikke geen goed. Zuurstof krijgt, dus stem op mijn prachtige strijdende boom. Oké. De andere boom was dood volgens mij. Normaal. Oké, finito, klaar. Finito. Onthouden deze mensen. Deze even onthouden. Nou, als allereerste heb ik hier de afwas. Ja? Om al die hongerige wolfjes de hele dag maar te kunnen voeden en achter hun kont aan te lopen en alles op te ruimen. Als tweede. Die ben je uit.
Dat ga je niet serieus menen. Als tweede. Ik ben heel positief. Meen je niet? Als tweede, terwijl jullie allemaal lekker in de natuur liepen, was deze hotelmama bezig met jullie was aan het opkomen. Maar eerlijk, het is best een mooie foto. En als derde... De bus halte. Mijn bus. En als derde... Dus is weer voor vanavond het eten gemaakt en ook nog een lekker toetje erbij. Nee, je ziet er echt vies uit. Ja, mam, heb je gekotst voor mij? Nee, dit is verse, hè, want deze mama doet niet aan blik. Deze mama doet alles vers. Deze mama doet niet aan kost. Nee, wat is het voor soep? Dit is verse erwtensoep. Maar heerlijke ijzerkoekjes. Ik vind het, taart. Ik vind het erg origineel, maar ik hoor de irritatie in je stem, moeder. Nee hoor. Oh, die bel was mooi. Nou, hier is vanmiddag. Hoorde je dat? Hey. Die is van vanmiddag. Ik dacht dat het op die begraafplaats was. Nee, dit is van vanmiddag. Want ik heb er nog ingekomen. Dat heb ik gemaakt. De Meijendel, dat is in Wassenaar. Die kwamen we tegen, die boom. En ik vond hem heel bijzonder. Ik zie je zo wel eens er zelfs in geklommen. Met de witte grippen? Met de witte grippen. Dus dit is foto 1. Ik vond hem heel gaaf. Even kijken. Dit is foto 2. Hé, hey, die mocht je niet gedisqualificeerd. Nee, jij gebruikt hem. Oké dan. Dit is mijn foto 2. Dat is mijn foto. En die vond ik ook heel gaaf. Die is ook daar in Meijendel gemaakt. En dan kwamen we ook tegen. Je mocht niet daar helemaal in de buurt komen. Nee? Nee, dat is, hier is het afgesloten. Jammer. Dus dat is echt een natuurgebied. Maar je kan er wel heen. Dus dat was wel een beetje jammer. Want voor die was het voor die stond ook hier. En op een gegeven moment, hier zit een vogel. Als je goed kijkt. Ja, tuurlijk. En die vloog op een gegeven moment over. Ja, tuurlijk. Als je goed kijkt. Ja. Daar een doekje, zie je hem? Deze. Oeh, ja. Mm. En deze foto vond ik ook heel erg gaaf. Deze foto is niet in de Meijendel genomen. Dit is bij Joppe genomen. Maar dat was dus niet vandaag? Nee, het was niet vandaag. Dat hoeft ook niet. Oh, nee, dat hoeft ook niet. Nee. Dus maar... dit waren mijn drie foto's. En wat ze alle drie met elkaar te maken hebben, dat is bos en water. Vond ik leuk. En een stukje gras. Ja, ik vond ze gewoon heel mooi. Dus ja, ze waren bomben. Ik vond ze gewoon mooi. Applausje voor Ries en YouTube. Hey. We willen graag weten wie de mooiste foto's gemaakt heeft. Is dat... Stem op mij! Is dat mama? Is dat Lois? Is dat Joanne? Of is dat Ries? Iedereen in deze kamer... Lois, Joanne, mama en ik, die doen de foto's beoordelen aan de hand van een top 3. Dus een top 3 voor de beste foto en een top 3 voor de beste verhaal wat erbij hoorde. Maar mijn verhaal is niet zo helemaal top, maar oké, dat gaan we dus nu doen. Dus pak even pen en papier erbij. We zijn er getuigen van. We hebben... allemaal afzonderlijk van elkaar punt opgeschreven van wie wij denken die de beste foto heeft gemaakt. Dus Joanne, jij hebt alle punten bij elkaar opgeteld voor de beste foto voor... Hallo. De beste foto voor... 2021. Wie heeft de beste foto volgens jou? Volgens nou, de jury heeft... Unaniem besloten. Kunnen jullie even allebei naast me gaan staan? Unaniem of anoniem? Hallo! Zo, met de handen naar beneden. Ja. Gewoon zo. Oh. Gewoon zo, neem maar recht naast me. Ja, oh, zo. Ja, dankjewel. Ik was aan het oefenen voor de jury heeft besloten. We hebben één winnaar. En alle anderen, we hebben geen verliezer. Want alle andere drie, er zijn drie mensen met dezelfde score. Oeh. En deze score is een 11. Dus drie mensen hebben een 11. Maar er is slechts één iemand die heeft een 15 gescoord. Wauw. 15 punten. En wie is dat? Wow. En nou, dat is... Kunnen we even... En de winnaar van 2021... Ik kom even niet aan mijn woorden. 2021 het perfecte plaatje.
trommelgeluid is Lois! Hey. Op dit kanaal, rechts in het hoekje, dan kan je dat doen door op het belletje te klikken. Dus helemaal gratis. Ja, en druk even op dat duimpje. Dat duimpje, hè jongens, vergeet dat duimpje nou niet. Want daarmee klik je de video omhoog. Ik zou zeggen, tot de volgende video en de groeten van Ries en YouTube. Hoi! Ik heb niet gefilmd. Oh. Ja, dat ben je niet. Zet dat als laatste.